alle Nederlandse frisdrankliefhebbers die vlakbij de Belgische grens wonen, opgelet. Want deze video kan jou zomaar wat extra zakgeld opleveren. Shhh. Sinds 1 april 2023 betalen we in Nederland statiegeld op flesjes en blikjes. Nou, dat is zo'n 15 cent. En dat kun je makkelijk herkennen aan dit logo. Maar dit logo zit dus ook op frisdrank in de Belgische supermarkten. Alleen betaal je daar geen statiegeld. Dus als je een flesje of een blikje gaat kopen in een Belgische supermarkt en dat dan weer inlevert in een Nederlandse supermarkt, ja, dan kun je dus zomaar 15 cent rijker worden. Maar hoe kan dat? Nou, dat heeft ermee te maken dat frisdrank voor Belgische en Nederlandse supermarkten vaak op één plek worden geproduceerd. En een ander flesje voor Belgische vestigingen produceren zou veel extra werk en geld kosten.